says in the month of Juni, you have some sort of a vraagteken bij Ram zakenman en zijn vrouw. Yeah. It's services, you have some sort of a situation, ik weet het niet. Ik denk dat deze mensen, daar is iets wat ik aan mijn vinger niet opzetten. Ja, je hebt het goed. Je weet dat iets klopt niet bij deze koppel. Ja, vraag jezelf niet meer. Ja, je hebt wel gelijk, oké? En er is een ramman of vrouw. Het is een koppel. Misschien de man is een ram. En de vrouw is een Leo. Of whatever. Maar je gedachte is goed hier aan. De prinses. Sommigen van jullie gaat even achterkomen wat je dochter heeft gedaan. Of iemand dat je hebt ook gepet op. En die jonge vrouw. Je gaat even achterkomen dat deze jonge vrouw heeft heel veel geld opgelegd. Heel veel geld. Heel veel geld opgelegd. Aan de volste benodigdheid. Sommige van jullie gaat even verrassen. Dat deze vrouw, deze meisje, dit kunnen doen. Je bent zoiets als, wow, dit had ik niet verwacht. En is iemand dat je hebt een ogenpek op voor. En je komt achter dat deze persoon heeft gewerkt samen met anderen. Om jou op te lichten. Of misschien is je kleine kind. En ik wil dat niet zeggen. Of het is iemand dat je bent in een verpleeghuis. En je recognize that the workers. Maar je verbaast jezelf wat deze jonge meisje heeft gedaan. Oké. Dan we hebben de energie van. Je krijgt some sort of vragen. Ja, ga daarvoor, oké? Mensen vragen je iets om te doen, ja, ga daarvoor, oké? En als je zei ja, dan is het goed. En it's so it says, je wordt gevraagd samen te gaan werken, samen te gaan ondernemen, in een netwerk te komen, een nieuwe afdeling te gaan, whatever de vraag is, als it's goed om jou een betere status in het leven te hebben, it's a yes. Oké? Ja. Dan celebration, feestje, in the sense dat je overkomt een family. Het is zoals dat sommige van jullie was getrouwd in een family en mensen beginnen om te recognize dat deze family oplicht jou of oplicht een andere family of neem geld om de volste benodigdheid. En cycle is nou over voor this family. Mensen nou komen achter de leugens en deceptiveness van een family. En how a family heeft onder de family opgelicht heel veel geld. En je bent zo blij dat mensen is nou achtergekomen wat deze family en how deze family de rijkdom heeft gekregen is door andere mensen op te lichten. En this is goed. Dan we zien nature. En ga even gaan lopen. Het is best wel goed. Je kan je ogen leegmaken. Weet je, als je loopt, je bent op het nul. En het is goed om even frisse lucht te krijgen. Dus gaat even buiten. Frisse lucht te krijgen. Het is zeer belangrijk. Zeer belangrijk in deze maand. Het is de maand van juni, zo is het begin van zomer, oké? A cycle is over. A cycle is over voor een visman. A cycle is over. Deze man heeft data en informatie en documentatie gefalsificeerd. En jullie Ophiuchus is nou achtergekomen. Je hebt de data en de informatie. En je recognize dat deze man, misschien het was je partner of iemand dat je hebt gezien. Deze man heeft data en informatie van jou gebruikt om even aan een rijkdom te komen. Je wordt succes over deze man, omdat mensen is nou van op de hoogte wat deze man heeft gedaan. Dus je kan een ex-liefde, een ex-lover, of je kan iemand dat je hebt gezien, de persoon was in je huis gekomen en gekopieerd je data en informatie.
Nou, de eerste week, wat heb je mee te maken in de eerste week? Sommigen van jullie wacht op some sort of situatie, oplossing voor some sort of a situatie te verbruiken, waar je wacht op some sort of a oneerlijk spelletje dat mensen hebben tegen u gedaan. En je wacht op de uitspraak van some sort of a rechtszaak. En daar komt een groot succes hier uit. Oké? Je wacht om te horen als die mensen zijn gepakt. En hoe gaat dit? In de basis van de maand heb je mee te maken dat je komt in de maand even aan het wachten, maar even aan het hopen dat mensen gezien dat een kreef en een vis was oneerlijk. Een kreef en een vis was oneerlijk. En je wacht, je hoopt dat je vijand wordt opgepakt voor de diefstal. En dat is gebeurd. Je hoopt dat je vijand voelt wat je heeft ook gevoeld. Dat gaat gebeuren. Je zit te wachten om te horen de uitslag van some sort of unconventional spelletje van een visman. En mensen komen te recognize dat deze visman samen met een corrupt advocate, corrupt ambtenaar, corrupt. But deze person is corrupt. Is a high professional person is corrupt en probeer some sort of a documentatie te falsificeren. En nou mensen is nou van op de hoogte en hebben bewijs in zijn hand daarover. Dus de eerste week is de energie van vuur. Oké, en de eerste week heeft mee te maken met een Leo en een Leo zakenman en een Ram zakenman. Oké, een Ram zakenman en zijn vrouw. En je had some sort of a twijfel. Ja, je had gelijk, die mensen zijn vals. De mensen zijn slus. De mensen zijn vals. Dus zoiets als, je zit nou te denken, hey, iets klopt niet met die mensen. Ik vertrouw de mensen niet. Dus als het was een Leo-vrouw en een Ramman, ja, dat klopt. Als het was een Leo-vrouw en de vriendin of de zus of wat, ja, dat klopt. Die mensen zijn niet te vertrouwen. Dan als we gaan even kijken, we zien de energie of this is the Zon en Venus, heel veel geld. Heel veel geld. En je komt achter dat een Leo-vrouw en een Taurus-vrouw samen met een Ram-vrouw hebben heel veel geld genomen om de volste benodigdheid. En ze wordt gepakt. Ik zie verdriet voor deze mensen, omdat deze mensen wil, en deze zijn kennis van jou, of gewoon werken op de workfloor, en ze proberen je onder de bos te gooien, en het is teruggekoppeld aan ze, oké? Good news come in, eind van de week, dus is victory en succes, de zon in Leo, maar voor een Leo-person in je leven, een tower moment en een eind komt. Ik zie verdriet voor deze Leo-person, omdat mensen komen achter wat deze Leo-person heeft gedaan. En jullie Ophiuchus was van je slaaf af, omdat nou je recognize wat deze person heeft gedaan. Je krijgt data en informatie en je krijgt om te horen de eind van deze person, omdat deze person had je voor lange tijd achter te spelen, dat je was niet van op de hoogte. Dan zien wij in de tweede week, je hebt mee te maken met een water emotion. Maar this emotion is good vanwege dat de emotion bracht informatie. Oké? Zakenman, informatie, zakenman. Wat gebeurt hier voor jullie zakenman is best wel goed. Goed nieuws komt in en je wordt succesvol, overkomen, some sort of a diefstal. Oké? En het is niet alleen zakenman, het is voor iedereen dat had some sort of a oplichte
situatie waar je geld was vermist of je hebt heel veel geld kwijtgeraakt. Oké. Het oude moment komt hier op aan maak mensen op de workvloer of in je huis of in around je dorp. Iemand dat je kent, iemand dat je bent socialized met, omdat het een succeshuis. En verdriet voor een maagpersoon. Een maagvrouw of een maagadvocaat of een ogen professional person. Het is meer, ik zeg advocaat mensen, maar ik ken dokter, ik ken name it, ik ken surgeon, name it, chirurg, name it, ik ken een banker. Maar deze professional person, mensen af te komen, either op de workvloer of in een omgeving, een algemeen omgeving. Ik ken ook de gemeentehuis, dat soort van dingen. Want het is een algemeen gebouw met meerdere mensen. Dus ik ken corrupt ambtenaar en mensen. Het oude moment verdriet voor deze mensen. In the house of your reputation, mensen een zeer deceptive coworker of vrienden probeer je reputatie te beschaden. En je staat stevig in je schoenen vanwege dat deze persoon was heel deceptive. En het is de energie van een kreefman, een ex, een oude boss, een kreefman, een steenbokman. Een zakelijke steenbokman. De twee hebben samen gecreëerd some soort van oneerlijke situatie om je reputation te beschaden. Maar het is niet gebeurd vanwege dat een steenbokperson laat jou helpen je om even te laten zien dat de mensen was oneerlijk. Dus verdriet is hier voor een maag en een Leo. Boodschapperson, die zijn allemaal vrienden dat probeert tegen jullie Ophiuchus tegen te werken en het Tower moment komt op omdat een steenbok hebben jullie geholpen om dat te beschermen. Derde week is een cycle is over. Een cycle is over voor een family. Een cycle is over. Some sort of good news komt binnen voor heel veel van jullie. Het is wat jullie had gehoopt voor. Positive news, succes over de verdriet dat je hebt gedragen. Er is heel veel verdriet, maar een eind komt voor jullie aan deze verdriet. Dan we zien ook die energie van geld komt terug. Sommige van jullie, dat was in some sort of a relatie met een loverboy. Een visman. Deze man heeft met sommige van jullie gewoon gekoppeld, omdat hij wil geld. Hij is al voor de materialistische. En het oude moment komt op voor deze visman, omdat deze visman kunnen jullie data of informatie gefrauderen of gefalsificeren, omdat mensen is nou van op de hoogte. Je wordt succesvol overkomen. Een visman. Die mensen recognize dat deze man hebben some sort of a fraud career, okay? Geld komt terug naar jullie, een nieuw start naar je financiële situatie. En ondernemer komt nou aan track waar geld je begint te verdienen, okay? Dat is nieuwe baan, dat soort of thing. Je wordt succesvol. De eind van de derde week is een huge success. Succes over een foute professional persoon is een kreef, een boodschatter en een Leo. Je wordt zeer succesvol. Het touwe moment komt op voor deze mensen en je wordt succesvol overkomen de oneerlijke onttreksituatie dat was gebeurd waar een kreef, een Leo en een boodschapper person have created some sort of oneerlijke situatie en probeer even weg te komen hiervan. En ik zie het touw moment komt voor de mensen. Dus dat is goed. Maar als je bent in een relatie met een vismensen, sommige van jullie had karma gecreëerd met deze persoon. En deze vismensen je wordt succesvol overkomen, omdat een stier gaat je helpen om jouw geld terug te krijgen van deze visman, okay?
En de laatste week, it is balance. Okay, it is een aarde energy. Dus de twee laatste weken is een aarde energy. Dat betekent balance. De cycle wordt over en balance komt binnen. Okay, en de balance heeft mee te maken met de family. Dus ik ken uw family dat had some sort of a financial situatie. Kinderbijslag wordt uitbetalen. Alimentatie wordt uitbetalen. Dus ik zie je kom in heel veel geld eind van juni. Een family dat heb je tekengewerkt en eind komt verdriet voor deze family. En mensen recognize hoe deze family is en wat deze family heeft gedaan. En deze family wat ze heeft gecreëerd voor anderen. Dan, ik zie je staan stevig in je schoenen, teken een kreefman. En ik zie dat de kreefman moet jullie heel veel geld even gaan terugbetalen. Vanwege dat deze kreefman heeft gecreëerd heel veel problemen voor jou dat jij niet verdient. En dat geld niet op je rekening kunnen komen. Omdat hij en zijn fraude criminal kennis hebben je rekening geblokkeerd dat je verdient niks. En mensen is nou van op de hoogte en de geld gaat direct naar je rekening. En zo is je kunnen je ex-partner, je ex-lover en je einde situatie met die persoon en de persoon hebben zijn vrienden, kennis opgebeld op een bank en zegt ja, zorgen dat de geld gaat niet op deze persoon rekening. It's a zeer deceptive person, okay? And it was an ex-lover, ex-man. And die werkt met zijn vrienden in eigen positie dat can pull strings. And I hate that. I hate that. Even when people, weet je, het is een situatie. Mensen moeten dat niet doen. Iedereen moet op zijn tijd komen. En als je gaat even, omdat je vrienden in bepaalde plaatsen zegt, hey, deze persoon naam, moet je proberen dat deze, nee, dat is niet goed, dat is fout. Ik doe ook dat dingen niet. Ik doe gewoon, als mijn boss, ik ga eerst mijn boss werk, als mijn boss of mijn supervisor vraagt me om iets te doen, ik doe hun werk. Maar nee, niemand belt mij op en vraagt me, oh, kan je even opzoeken dit en doe dit? Nee. En weet je, dat is fout. En dit is een situatie dat gebeurt met sommige van jullie Ophiuchus. En nou, het wordt opgelost en je krijgt dat geld. Het is zoiets als deze crave person moet je heel veel geld gaan uitbetalen en probeer en betaal de geld aan andere mensen en dat soort van dingen. En dan nou ze recognize en nou ze gaat even keihard op deze persoon. Dat deze persoon gaat je meer gaan uitbetalen. It's zoiets als een factuur of some sort of, deze persoon probeer je reputation te beschaden en deze persoon moet het betalen. Wilt hij niet en nou de rechter gaat zeggen, nou ga je dubbel betalen. Nou wat je hebt gedaan, nou ga je dubbel betalen. Oké, en vandaar. Je wordt successful overcome a fish person that probeert en falsify some sort of a data en informatie en documentatie. En mensen is nou van op de hoogte. Dus je komt daar best wel van af. Oké. Er was heel veel mensen dat was getrouwd met een visman. Deze visman creëert zoveel problemen. En nou die is gepakt. Oké. Dus wie moet je uitkijken voor? Een valse wife. Deze wife is echt vals. En het tower moment komt op aan deze wife. Het is een ram, een stier, een leeuw en een maag. Ik ken een wife, ik ken een man of ik ken een vrouw. Verdriet, waar is dat? De verdriet. De verdriet is voor sommigen van jullie dat iemand probeert je reputatie te beschaden. En daar heb je verdriet van, maar de verdriet is over, omdat je wordt succesvol daaruit gekomen. Heel veel van jullie uitgebidden dat je familie of een familie dat heb je teken gewerken, wordt uitgevonden wat deze familie heeft gedaan. Het gaat best wel gebeurd en je wordt blij daarmee om. Sommige van jullie dat hebben een relatie met een crave, een Leo, een crave lover, een Leo lover. En een boodschatter mensen nou recognize of u gaat achterkomen dat deze lover dat je heeft, het is echt een lover of iemand dat je had samen gewoond met, was deceptive. En je wordt successfully van deze mensen afgekomen. Dus
als je had een Leo lover, deze man heeft heel veel geld aan de valse benodigdheid genomen van jou. Als je hebt een vis lover, deze persoon heeft je informatie gefalsificeerd, data, falsificatie van documentatie, wat deze visman heeft gedaan. En als je had een kreef, als een lover, deze kreef lover, probeer je op te lichten heel veel geld en niet dat het geld wordt aan jou betalen en zit je rekening te blokkeren en gebruikt mensen om je rekening te blokkeren. En ik zie dat gaat deze persoon opgepakt voor wat ze heeft gedaan. Dus dames en heren, ik hou van jullie. Ik ga het zeggen namaste tot de volgende keer.